Pas op, pas op, pas op. We willen de boom omgezet. Dat meteen je recht in de wagen. Mondetje.
Hey Henk, Henk, mocht je groeten doen aan Henk? Henk, je bent echt goed bezig. Het zwelgt door mijn haren, het vuurputje weer, hoe ze heeft niet te sparen. En morgen te wekken, ik wil het niet naar dit. Dus Mia weer ontsmakken en pakken weer tot klein. Ja, best in de buurt, maar kom ik naar de gooien. Nog steeds in de kantine, nog steeds in de kantine. Ja, best in de buurt, maar kom ik naar de gooien. Nog steeds in de kantine, schat me met het zingen. Ja, best in de buurt, maar kom ik naar de gooien. Nog steeds in de kantine, nog steeds in de kantine. Ja, best in de buurt, maar kom ik naar de gooien. Nog steeds in de kantine.
verschiet. Ik ben het met het ieder oog opneemt. Alle opgespannen kunt spelen. Er is maar één ding dat moet alles op je halen. Het is genoeg wat goed. En als je beter dan dat nog, dan gooi je hem op de dalen. Gooi je hem op voor
Ja, Jozef Pieter, ja. Dat is mooi. Die opbouw maakt het goed. Hey, mama! Mama, nog op! Oh, ja, Franco, ik heb je niet meer los. Hier, lekker. Hector, je hebt er echt achter. Daar is het dus gestopt. Oké, wacht, blijf maar eens. Nummer 111. De Corrie van Meer. Binnen 98 jaar. Ik heb toe op 111. Binnen 100 jaar. Ik heb tot nu aan. Als je aan deze kant komt staan, komen ze daar langs. Maar ja, dat is bewegen, hè.
Zet er nog iedereen een uitje hebben. Oh, dat niet zeggen, dat kan niet hoor. Oh, sorry. Leef nu! Binnen 98 jaar! Corrie Vermeer, applaus!
Thank you.